Welkom terug mensen. Review nummer 136 alweer. Gaat goed. En vorige review, unpacking, kon je het al zien. De nieuwe van Brouwerij, de lekkere uit de meren. De Dark Paulus. Ja, wat ik al zei, we gaan hem reviewen en snel. De tijd is gekomen. Ik ben erg benieuwd. We zijn de laatste tijd goed bezig bij Brouwerij de Lekkere. Hoop mooie bieren. De vorige die ik van hun heb gereviewd was ook echt super lekker. Beter dan zijn voorganger van vorig jaar. Ja, ik ben ook super benieuwd naar deze. Dark Paulus. We gaan hem gewoon bijhalen. Mooi kartonnetje eromheen. Yes. Overigens... Special Edition 2018 en volgens mij hebben ze deze nog nooit eerder gebrouwen. Nou, ik weet eigenlijk wel zeker. Dus ja, mogelijk dat er volgend jaar ook weer een komt. Ja, check gewoon het etiket. Ziet er toch fantastisch uit. 7,7%. Mooi etiket. Hoop glimmers en kleurtjes. Vooral oranje. En ja, hij heet dan ook de Mandarin Hopped Forest Infused. Mandarin, nou ja, mandarijn, dus oranje kleur. Er staat ook nog een stukje tekst achterop. Meer granen abdijbier, donker van kleur, door gebruik van black barley malt, volle frisse fruitige smaak, met extra citrus, door dry hopping, met Mandarina Bavaria. Door het toevoegen van ruime extractie van peken en mescutihout ontstaat een extra warme smaakexplosie met lichte houttonen. En dat willen wij mensen. Houttonen. Dat is gewoon zo lekker. Vooral de combinatie tussen fris, mandarijnachtige smaken en dan ook nog die houttonen erin. Ik ben echt heel benieuwd hoe die smaakt. Weet je? En uiteraard bijpassend glas. Ze noemen het ook wel proper glassware. En ik ga hem gewoon openmaken. Kijk wat hij doet. Here we go. Nou, licht zesje. Overigens, een prima bottle, zeg maar. Het is een halve liter. Ja, heerlijk. Dankjewel. Echt top. Ik ga hem inschenken, kijken wat hij doet. De Dark Paulus van Brouwerij de Lekkere. Kijk. Nou, qua kleur is hij niet dark. Tenminste, niet dark dark. Als ik denk aan een dark kleur, moet je toch denken aan een stout. Ik wist dat dit geen stout zou zijn. En Dark Paulus. Ja, toffe naam. Gewoon weer een toffe naam. Ik ben benieuwd. Allereerst de kleur. Ja, een beetje amberkleurachtig. Ja, donker. Ja, donker. Dark. Ja, donker amberachtig. In ieder geval een mooi kleurtje. Ook inderdaad een beetje mandarijnkleur. Onderin zie je het ook heel goed. Mooi schuimkraag. Witte schuimkraag. Ik ben benieuwd. Ik ga hem gewoon ruiken en kijken wat hij doet. Here we go. Ruikt fris. Ruikt goed hoor. Ruikt ook een beetje creamy-achtig. Creamy. Ja, ruikt erg goed. Inderdaad fris, maar ook wel een volle, ik denk dat dat volle ook een beetje van die houttoon is. Ja, ruikt goed. Ik ben benieuwd. Gaan we gewoon proeven. De Dark Paulus van Brouwerij de Lekkere. Cheers. Zeer smaakvol biertje. Zo. Gewoon weer lekker. Met CK. Wauw. Echt waar. Het is gewoon weer een hele andere dimensie. Hij is inderdaad romig ook. Romig. Tevens fris. En die houttonen komen ook echt goed terug. Het is echt een... Die nasmaak, je blijft hem proeven. Echt super lekker.
Mandarijnen komen ook goed terug. Dat is dan echt het frisse ervan. Ik moet zeggen, als je echt de eerste slok neemt, denk je, oeh, die wordt wat bitterder. En dan begin je te drinken, denk je, nee, helemaal niet. Hij is juist romig, zacht en zeker vol. En dan dat frisse en fruitige van die mandarijn. Ik moet zeggen, geslaagd. Echt super lekker. Hij klopt gewoon. Hij klopt. Mocht je hem zien, hè? Laat het me even weten. Laat even een comment achter. Ik ben benieuwd wat jij ervan vindt. Mogelijk is hij goed te verkrijgen. Ik moet zeggen, hij is echt supergoed. Zeker voor herhaling vatbaar. Dat heb ik bij die vorige overigens ook gedaan. Die heb ik toen ook gereviewd. Toen dacht ik, ja, die moet ik gewoon nog een keer proeven. Toen heb ik hem bij de lokale slijter gehaald. Ja, en ik moet zeggen, supergoed. Elke keer. Lekkere, jullie zijn goed bezig. Het is echt supergoed. Ja, echt romig gewoon. Heerlijk. Hier ga ik echt van genieten. Top. Als ik hem cijfer moet geven, ik geef hem een 8,5 gewoon. Ja, ik geef hem inderdaad een 8,5. Ja, gewoon puur omdat hij me gewoon verrast. Uiteraard, geen idee. Ik nooit gehad. Nieuw bier van Brouwerij de Lekkere. Dus ja, je weet ook niet echt wat je moet verwachten. Je hebt alleen de tekst die op de fles staat. Nou, ik vind hem geniaal gebrouwen. Dat meen ik serieus. Echt waar. Ik vind hem echt lekker. Het is gewoon echt de moeite waard. Lekker bier. Brouwerij de Lekkere, ga zo door. Ik ben benieuwd naar al jullie andere bieren. Dit is sowieso een succes. En regelmatig drink ik nog steeds jullie bieren. Op de geitjesboerderij. Daar zijn mijn kinderen lekker aan het spelen. En dan hebben jullie, volgens mij, jullie standaard assortiment is daar te koop. Dus dan geniet ik ook heerlijk van jullie bieren. En ja, ook van deze weer. Lekker. Bedankt voor het kijken. Uiteraard, tot de volgende keer. Cheers.